Nou, goeie. Ja, daar ben we weer eens even. Want er is wat aan de hand vanzelf. Uw knausje, die staat hier. Die staat nog al zo'n maand stil. Dus het wordt tijd dat er weer wat beweging in komt. En morgen maar er voor de keuring. Dus daar staat hij. Zullen we even zien of het nog wel doet. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jij joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fiets je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Dat wordt een uitdaging, denk ik. Zoals ik zei, ze staat zo'n maand stil. Maar we moeten maar even naar buiten loodsen. Eerst zien dat er wat starten wil. Nee, eerst de doorrieven. Hebben we wat jacht. Nou, hier zie je hem. Ja, het is hier wat zuster. We gaan kijken. Zie je eerst eens wat lichtmeid ziet. Dat is misschien ook wel handig. Zo. De sleutel hebben we. En dan hebben we hier natuurlijk zo'n mooi knapje. Stroom erop. Nou. Het begint heel wat te baan. Oei. Many hours later. Doe maar. Nou, de eerste poging is in ieder geval mislukt. Maar de aanhouder wens is altijd, hè? Dus zie ik het nou maar een keer. Nou, a few moments later. Ondertussen ga ik hem een lader gewoon en doet er dus wel. Dus de camper, uw knausje is klaar voor de keuring van morgen. Nou, dan kunnen we daarna weer op paard. Dan is de hemelvaart is dus eerste uitje weg, zeg maar. En dan had er dus zo'n maand stilstaan. Nou ja, ik ben krijg een blokje omwest, dus de accu is in ieder geval vol genoeg voor morgen even op en del naar de garage. En dan gaan we ervan uit dat er weer in één keer goedkeurd wordt. En dat we dus met hemelvaart weer op paard kunnen. Nou, mocht er goedkeurd worden, en nogmaals, daar ga ik vanuit, dan zullen we hem de volgende keer weer, want dan ben we weer op paard. Eindelijk weer eens, ja. Er zijn trouwens nog wat filmpjes van verleden hier binnen nog, hè, maar ja, we hebben een nieuw projectje, dat hebben we hier ondertussen, hebben dat misschien wel meekrijgen, de volgers. Dus ja, iets minder tijd om dit soort filmpjes in te zetten, wat toch best wel een productief kost. En bij het laatste filmpje ga ik er ook geen ondertiteling meer onder. Hè? Want dat was echt een klusje van nou ja, 12 uur, dus samen kwijt om een filmpje van 20 minuten te ondertitelen. Dus dat doen we net meer. Het is dus voor de Friesen. Nou, je kent laatst vooruit
de knaus die wil in ieder geval weer starten. Morgen naar de keuring. En dan zullen we hem de volgende keer als we weer een paard zijn. Later ons. Ja, dat goed. Ik denk het wel. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je met joggen. I'm out of here.